We rijden in Zibo, een drukke miljoenenstad in het oosten van China. Een vrachtwagen die van rechts komt neemt voorrang op een niet zo heel beleefde manier. Een motor, een auto, 2 bussen. In de herhaling zien we nog eens hoe de truck in volle vaart alles op zijn weg aan de kant ramt. Er zouden 10 doden zijn gevallen en nog eens 10 mensen gewond zijn geraakt. De politie in Zibo onderzoekt de oorzaak. Bestuurderonwel, een aanslag of een technisch mankement. Alles staat op dit moment nog open.